Het busje waard juist onder Loswal in Drachten uit het wetter helle. In het wrak troffen de helpdiensten de bestuurder aan die het in kritieke toestand naar het ziekenhuis gebracht werd. Daar is hij letter verstoren. De auto bleek er net van hemzelf te wezen. Het busje is uiteindelijk uit het water gehaald. Nou, toen werd ook de kentekenplaat zichtbaar. Hebben wij gekeken van op wiens naam staat dat busje. En zo kwamen we tot de ontdekking dat het busje eerder die middag gestolen was. De politie docht wereldwijd onderzoek bij de Loswal. Er wordt rekening gehouden met alle scenario's: een ongeluk, een zelfsdering of een misdrijf. Nog hield is net bekend waar de man is. Het slachtoffer heeft 4 tatoeages, waaronder op de rechterarm de naam van een Amerikaanse rockband. De identiteit achter Helje valt likwijls oor. Dat kan heel lastig zijn. We gebruiken daar onder andere informatie over het gebit bij. Maar als daar geen bijzonderheden in zitten, kan dat heel lastig zijn. En dan is het eigenlijk wachten tot iemand deze man eigenlijk mist. En dat meldt bij de politie. Dat is ontnoten net gebeurd. Dat is tot nu toe nog niet gebeurd. En zodoende weten we nog steeds niet om wie het gaat. Dat is wel bijzonder en vooral ook heel vervelend. Want het betekent ook dat de inmiddels nabestaanden niet meer afscheid hebben kunnen nemen van deze man.